Wil je de afslagkap nog even doen? Afslagkap. Kijk, daar ziet u, daar komt lucht naar binnen. U beweert dat ik 's nachts 3 keer de vaatwasser aan heb. De wasmachine overdrijven. In het Gelderse Lienden is de sfeer tussen twee buren danig om zeep geholpen. Hoor ik dit nu goed? Worden wij zo behandeld? Het is toch te gek voor woorden? Ik vind het schande! Dan zeg ik dat lieg. Ik heb elk jaar geklaagd. Ik vind dat een regelrechte belediging. Ho, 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 ho. Ja. Welkom bij NCRV's Rijdende Rechter. Sinds de komst van buurvrouw Meetman doet het echtpaar Van Oort geen oog meer dicht. Zij zijn ervan overtuigd dat er een luchtje zit aan het huis van hun buurvrouw. Lienden in de Betuwe. In dit huurhuis wonen Antonie en Janne van Oort al jaren. Ze genieten er van hun oude dag en van de rust. Wij hebben ons hele leven in de gemeente Lienden gewoond. We wonen hier 42 jaar. We hebben hier altijd met zeer veel plezier gewoond. Maureen Meetman woont in het huis naast het echtpaar Van Oort. Ik ben hier 2 jaar geleden komen wonen ongeveer. Met 2 zonen van 16. En verhuisd vanuit een ander dorp hier naartoe. Al snel na de komst van Maureen en haar zoons worden Antonie en Janna elke nacht wakker van harde geluiden. Dan gaat die wasmachine staan centrifugeren, ja, daar word je toch wekker van, dat hoor je toch. Die centrifugeert en die gaan we vullen, shhh, en weer hoep, die gaat een keer zo schudden. Nou, en dan is de nachtrust weg. Dan kun je niet slapen. Nou, dat is larikoek, want ik heb die wasmachine 's nachts nooit aan, want wij slapen 's nachts. Meneer en mevrouw Van Oort blijven last hebben van de geluiden. Zelfs zo erg dat ze hun slaapkamer uit worden gedreven. We hebben altijd in 1 bed geslapen. En nu worden we gescheiden op onze oude leeftijd, na 53 jaar. We vinden het verschrikkelijk en de toestand kunnen we niet aan. Niet alleen het geluid is een bron van ergernis voor het echtpaar Van Oort. De geuren van de machines van Maureen zorgen voor gezondheidsproblemen. Bijna alle nachten worden we overvallen door de chemische lucht die van de buren komt, waarschijnlijk door de plafonds. Toen was het de vaatwasser waar ze last van hadden. Ze roken het vaatwastabletje. En dan hebben we last, want je wordt wekker van de zere keel, van de ogen, hoofdpijn. En dat hebben we allebei. Het was chemisch, het was vergiftig en ik moest maar met de hand af gaan wassen. Maureen laat de klachten voor wat ze zijn. Maar dan besluiten de Van Oorts haar 's nachts te gaan bellen. Ik heb alleen mijn moeder nog. En dan ben ik bang dat er wat met haar gebeurt. Is of is gebeurd. Dus ik schrik daarvan. Maar ja, ik neem het wel op, de telefoon. Maar dan moeten ze gewoon mee stoppen. Rijdende rechter, ik eis van u dat de buren stoppen met de geluidsoverlast en met die zeepluchten. Want het schaadt de gezondheid van ons ernstig. Rijdende rechter, ik veroorzaak helemaal geen overlast. Ik wil dat de buren stoppen met stalken, aan de deur bellen en de nachtelijke telefoontjes. Waar is uw vrouw? En die durfde dat niet aan. Ze durfde het niet aan. Nee. Het greep haar allemaal te veel aan, zo langzamerhand. Is het dat ja, ook? Ja, het is wel. Ja. Maar goed, u hebt last van de vaatmachine, zegt u? Nou, ja. De wasmachine, de vaatmachine, maar het begon met de droger, hè? Dat was een abuis. Een abuis? Ja, dat was een abuis. Want was, hoe zat het? Wij wisten niet dat hij in nou de schuur stond. Nou ja, de droogtrommel ja. is bij mij bezorgd toen ik daar kwam wonen. In de schuur, ongeveer 10 meter van mijn huis. Dat wisten we niet. En toen hadden ze last van mijn droogtrommel. Ik zeg, nou, dat kan niet, want die staat in de schuur. Ja, toen dachten ze dat wij hem elke dag op onze rug naar binnen sjouwen? Nee, we hebben niks gedaan. Dus eerst de droger, toen de wasmachine, toen de vaatwasser. En wat hebt u toen gedaan om meneer ervan overtuigen dat de droger niet kon zijn? Ik heb laten zien dat hij in de schuur stond. Ja. En toen gelooft u het wel? Dat het ding in de schuur stond, ja, dat heeft mijn vrouw gezien. Ja. En waar hebt u dan verder nog last van, de vaatwasser, zegt u? En van de wasmachine, is dat het? Die lucht, mijn vrouw die ruikt heel scherp. Het gaat om de lucht. Ja, want dat, meer nog dan het geluid? Ja, het gaat meer om de lucht, want het slaat op je keel. Ja. Op je keel, op je ogen, het droge mond. En hebt u ook last van, zelf? Hoofdpijn, ja.
Hebt u ook eigenlijk wel eens ergens last van? Ik heb nergens last van. Ja, van mijn buurman, van de gezeur. Ik wil nog even iets anders weten. U zei net, u voelt zich ook gestalkt. Ze bellen 's nachts. Hoe gaat dat? Ja, ze komen aan de deur. De laatste tijd valt het wel mee. Maar dat is in die 2 jaar tijd echt vaak gebeurd. En dan dacht ik van, nou, laat maar weer zitten. En toen kwam de woningstichting weer. Om te concluderen dat er niets aan de hand was. Ja, die konden niks vinden? Nee. En toen hebben ze nog gezegd, nou, we willen alles nog wel een keer onderzoeken. Mm-hmm. Maar dan moet u de kosten betalen als er niks aan de hand is. En dat weigerde mijn buurman. Ja, het staat zo. 'S nachts of na 5 uur, wanneer wij iets roken, dus lucht kregen, dan komt er niemand van de woningstichting. Dan wil er niemand komen ruiken. En overdag was het er niet. En 's nachts was het er wel, bij wijze van spreken, en dan komt er niemand. Dus toen kwamen ze er en dan was er weer niks? Ze willen overdag ook niet komen. Niet meer? Nee. Nee, nou ja, goed, de woningstichting die wilde dus verder niks meer aan doen. Begrijp ik. In dit geval hebben ze nooit niks gedaan. Hebben ze nooit iets gedaan? Nou, ze zijn echt talloze keren bij me geweest om te kijken en te ruiken en te horen. Ja. Die worden er ook een keer ziek van. De buurman zegt van, u belt haar 's nachts op. Dat is 2 keer gebeurd. Nou ja. Ja, u hebt het toch gedaan. Ik heb wij willen gewoon slapen 's nachts, meneer Van Oort. Daar moet u mee stoppen. U zei net, meneer Van Oort houdt mij voortdurend in de gaten. Ja, er is dus gebleken, hij heeft naar jullie een soort dagboek gestuurd. Mm-hmm. En nou, er staat van minuut tot minuut in wat ik doe, wat mijn kinderen doen. Mm. Hoe laat ik van huis ga, hoe laat ik thuis kom. Wanneer ik op vakantie ben. Nou, sorry hoor, dan ben je toch wel raar bezig. Het idee dat hij me zo in de gaten houdt, wat ik allemaal doe. Ja. Belachelijk gewoon. We hebben nachten niet kunnen slapen van de muziek. Er kwamen brommers achter het huis, er kwamen motors achter het huis, ze reden weer weg, ze kwamen weer. En het ging maar boem, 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 boem de hele nacht. En dat heb ik opgeschreven omdat we wakker op bed zaten. Ja, maar u heeft ook opgeschreven, buurvrouw gaat 7 uur naar het werk, buurvrouw komt 4 uur terug. Allemaal dat soort dingen. Ja. Nou, daar moet u gewoon mee stoppen, u moet gewoon slapen, gaan slapen 's nachts. Ik heb gezegd, ja nou, maar... Wij slapen 's nachts, maar als ik dus niet kan slapen, dan gaat u dingen opschrijven? Ja, dan schrijf ik het op, maar ik ben echt 70 jaar, dan kan ik geen jaar onthouden. Nee. Die datums in die duren. Maar hoef je misschien toch ook niet allemaal te onthouden? Ja, dan weet je het ook niet. Nee, dat is waar. Dan weet je niet meer waar je over praat. Nee. Maar is het toch wel leuk om daar te wonen? Nou, ik heb het prima naar mijn zin. Ik heb er ook die 2,5 jaar niet zo last van gehad als mijn buurman. Wij leven ons leven in... En ik werk met oudere mensen, dus ik ben wel wat gewend. U werkt in een bejaardenhuis? Ik werk in de thuiszorg. Ja. En altijd met oudere mensen. Ja. Dus ik ben heel wat gewend. Dus ik dacht, ach, laat maar zo. Totdat ik hoorde dat hij de rijdende rechter had ingeschakeld. Goed, we gaan eens eventjes kijken ter plekke. In Lienden steekt meester Visser samen met de deskundige zijn neus in de zaken van beide buren. Dag mevrouw. Goedemiddag, Frans. Lienden. Ja, hoe is het met u? Wel goed, met u? Nog één, denk ik. Zeepluchten en de geluidsoverlast, die zouden van deze woning moeten komen. Dat willen we even gaan onderzoeken. Kom maar. U gaat mee? Nee. Maar hoe moet dat dan? Ik weet niks. Maar dan kunt u niet zien wat ik daar allemaal doe. Nee, dat geloof ik ook wel. Nou, dan moeten we het even nu zonder u doen, want dan gaan we nu u naar binnen. U bent van harte welkom. Goed. Dan hebben we eerst de afwasmachine. Misschien is het best dat we het tabletje vast los in de machine leggen. En dan maar gewoon aanzetten. En dan gaat hij gelijk namelijk zeeplucht... Ja. Even luisteren. Misschien dat u aan de andere kant kunt luisteren. Gaan we straks doen. Ja. Gaan we nu naar boven. Nou, dit is een badkamer. Voor de goede orde. De buurman, waar we het nu over hebben, woont aan deze kant. Ja. Dus de wasmachine staat niet tegen zijn muur. Nee. Dan moet je ook vooral naar het geluid luisteren. Ja. Oké. Okay. Dan. Ik zie hier het bekende rookapparaat. Een rookgenerator. Wat we straks zullen doen, we vragen een collega van u om even straks goed door te spuiten als wij hiernaast zijn. Wat we nu gaan doen, is eerst even naar beneden. Goed, we zijn nu weer in de keuken. Zet hem eventjes stop. Ja, hij begint al een beetje op te lossen. Ja. Gewoon, eigenlijk meer
een afwasmachine dan dat je eigenlijk zeep ruikt, hè? Oké, laat maar verder draaien. Gaan we nu naar de buren. Goedemiddag. Kom maar. Ja, ik zie hier al een hele toestand, meneer Dam. Ja, dit is een zogeheten blower door. En we blazen zometeen een heleboel lucht naar buiten. Ja. Oftewel, we hebben hier straks een negatieve druk. Oké. Okay. Bij mevrouw hebben we straks een positieve druk. Dus als de muur lekt, moet het daar doorheen komen. Ja. We moeten nu naar de woonkamer gaan, want die grenst aan de keuken van mevrouw. Correct. En daar moeten we dan wat zien. We hebben even een paar stukje vloerbedekking losgehaald. Oké, okay, en nu is de vraag of geuren uit mevrouw haar keuken op deze manier dit huis weer kunnen binnendringen. Dat is de vraag. Ja. Nou, dat moeten we nu kunnen zien. Ja. Dan zal ik even mijn collega bellen of hij wil roken. Ja, kun je hem even een extra rook geven? Ja, waar moet die rook erin? Ja, weer met een spotje. In een spotje moet je blazen. In het plafond, ja. Ja, in het plafond. En doe er maar goed veel in. Als er dan wat te constateren valt, dan zien we dat ook. Wil je mij nog naar een andere plaats toe hebben, nog even? Ja, wil je de afslagkap nog even doen? Afslagkap. Ik heb nu een infraroodcamera meegenomen. Kijk, daar ziet u het een beetje lastig stilhouden. Mm-hmm. Daar komt lucht naar binnen. Maar we stellen nu vast, ik zie nog steeds geen rook hier. Nee. Dus hier, in feite onder de grond, kunnen we niet zeggen dat er sprake is van een duidelijk aantoonbare geur. Dat is overdracht. Correct. Ja. Nou, dan kan dit weer dicht. Als er geur hier binnen zou komen, dan moet het ergens hier bij het plafond binnenkomen. Ik zie niks, ik zie geen rook. Nee. Dus eigenlijk is het hier gewoon dicht. Ja. Oké, okay, maar dan boven. Oké. Okay. Wij lopen naar boven. Lopen wij naar boven. Nou, mijn waarde collega die zit aan de andere kant met rook te blazen in de douche. Maar meneer Dam, ik zie geen rook. En als het goed is, staat het nu blauw van de rook hiernaast. Dat gaan we even verifiëren. En anders moet hij straks even de blauw gaan zetten. Je ziet geen deur meer. Oké, maar hier komt het niet in elk geval. Nee, ik ruik ook inderdaad geen zeeplucht. Ik wil nu even luisteren naar de wasmachine. Ik hoor iemand de trap aflopen, maar niet de wasmachine. Heeft nooit. Die draait hiernaast. De wasmachine en de afwasmachine. Ze draaien alle twee op het ogenblik. Dan gaan we buiten nog even kijken. Of wij daar rook naar buiten zien komen. En dat is wel de bedoeling, want die rook moet ergens blijven. Oké. Okay. Ja? Dus dat werkt ook. Nou, de raadsels stapelen zich op. Maar we zijn er nog niet helemaal uit. Ik zie u straks terug op de hoorzitting en dan spreken we verder over de zaak. Ja, meneer Van Oort. Waarom wilde u eigenlijk niet mee naar binnen bij de buurvrouw? Ja, dat weet ik ook niet. Dat bent u vergeten? Dat hebt u niet opgeschreven? Nou, dat is geen excuus. Nee, dat snap ik wel. Dat was maar een grapje. Maar was het beledigd? Of Nee, emotioneel is dat allemaal. Ja, maar ze bijt toch niet? Nee. Het staat zo raar. Het staat gewoon een beetje vijandig als je niet eens zit, laten we zeggen, ja, even naar binnen wil. Ja, maar ik heb wel vrij pillen moeten slikken. Ja, nou dat ja. Dat heb ik nou weer. Nee, maar goed, u bent dit toch zelf aangegaan. Om een oplossing te zoeken, ja, met die woningstichting. Ja, die hebben niet serieus genomen. Ja, oké. Okay. Maar goed, ik kan me voorstellen dat u toch wel had willen zien wat de meester Visser deed in het huis. Dat heb ik hem toevertrouwd. Ja? Ja. Dat had ik hem niet gevraagd. Maar goed, u zegt net, ja, die woningstichting. Ja, ik bedoel, die hebben uiteindelijk niks gedaan. Want hoe lang klaagt u bij de woningstichting? 2 jaar. 2 jaar. Ja, en die zijn ook heel vaak bij de buurvrouw geweest. Ja, dat is jammer genoeg, maar ik heb graag een oplossing gehad. Echt waar. Ja. Zo hebben we er niks aan. Nee, maar ik ga me ook verder niet meer met u bemoeien na deze zaak, meneer Van Oort. Ik ben klaar met u. Ja. Maar dat is dan uw eigen fout. Ik ben nooit. Ik ga me er niet meer in verdiepen in mijn buurtjes. Ik ben nooit harddragen. Dat hebt u wel lange tijd gedaan. Ja, best wel. Ja, dat u zich er echt mee bezig hebt gehouden. Nou ja, bezig hebt gehouden. Ik moest er weer een vrijdag voor Nijmans de woningstichting kwam. Of ja. Dan dacht ik, ach,
Ik doe het voor de buurtjes en om te kijken, misschien is er wel wat. Ja, u hebt voor maar gevoel... op een gegeven moment wilden ze weer komen. Ik zeg, nou, het gebeurt gewoon niet meer. Jullie komen niet meer in mijn huis om te constateren dat er niets aan de hand is. En toen brachten ze me een grote bos bloemen. En ze hadden toch wel ingezien dat het... De woningstichting. Ja, dat het niet meer nodig was om te komen. Ik zeg, want ik ga er niet meer aan meewerken, die geintjes. Goed, we gaan naar de hoorzitting. Tijdens de hoorzitting komt ook de woningstichting aan bod. Mr. Visser moest zijn uiterste best doen om de druk van de ketel te halen. Welkom, we zijn hier in Liende, in de Betuwe. En aan de orde is de zaak van de familie Van Oort tegen mevrouw Meetman. Meneer en mevrouw Van Oort, hoe kan dat nou? Ik ben bij u geweest. We hebben de hele zaak op zijn kop gezet. Beide machines van mevrouw zijn aangezet met wasmiddel. Theoretisch is het mogelijk dat er enige overdracht van lucht tussen beide panden plaatsvindt. Maar praktisch gezien is dat van dermate geringe aard dat dat niet de oorzaak kan zijn van de door u genoemde ernstige klachten. Dan hadden we ook rook moeten zien. Dat had dan door de muren moeten komen, had door de kruipruimte moeten komen, waar ook vandaan. We hebben niets gezien. We hebben niets gehoord van de machines die stonden te draaien. Nee, dat zat er wel. Maar ik snap niet waarom de hele kleine kamer gelegen op een ongelukkige manier. Ja. En dat ik zo met een dokter terechtkom dat hij al die verhogingen. Want u bent nu al hoe lang aan het klagen hierover? Toch al dit jaar, denk ik, hè? Ik ben al bij 2 jaar bij de woningstichting. Ja, en ik ben er echt helemaal klaar mee. Het is elke keer een andere machine waar ze last van hebben en ze slapen s'nachts niet en... Ja, maar we gaan niet voor de lol daar liggen, daar ik of wel. Nee, maar u beweert dat ik s'nachts 3 keer de vaatwasser aan heb, de wasmachine laat draaien. Nee, overdrijven. Mevrouw, leest u het dagboek na? U heeft een dagboek van mij bijgehouden. Oh, nee. Nou, uw man dan. Ik heb hier inderdaad een dagboek, dat houdt u bij. Begrijp ik, het is uw handschrift. Ik schrijf alles op van de kinderen die thuiskomen. Het gaat niet om mevrouw Meetman, ik schrijf alles op. Nou, het gaat echt wel om mij, want er staat precies in wie er op visite komt. Ja, als u niet thuis is, hadden de jongens feest. Waren wij wakker. Daar gaat het helemaal niet om, het gaat nu om. U schrijft namelijk tot op de minuut nauwkeurig op wat er gebeurt bij de buren. Ja. Bijvoorbeeld, op 26.05, vanaf 23 uur tot 0.55, weer gebonk. Om 0.45 heb ik de politie gebeld. Zitten we toch regel op een bed? En dan staat eronder, de moeder is 16 dagen niet thuis geweest. Toen was, als de kat niet thuis is, dan hebben de muizen schik op tafel. Meneer Van Oort, luister, het zijn kinderen van 18 jaar. Ja. Dus ik mag ze, al laat ik ze een maand alleen. Ja, en het gaat u niets aan, al blijf ik een half jaar weg. Nee, maar dan moeten wij weer kunnen slapen. Zondag 28 mei, de moeder is weer weg. En oma is nu kapitein. Oma is er altijd. Oma heeft deze nacht tot 2:30 gedraaid met de vaatwasser. En in 4 uur een hoop lawaai in de keuken. Ja, wij zijn er wakker van, dus ik kan er niks aan doen. Wakker van de herrie die meneer Visser nu niet geconstateerd heeft. Donderdag 8 juni 2006. De moeder is 's nachts thuis gebleven. Dat nou, dan is het rustig. Nee, dan is het rustig. Dan hoor je niks. Dan hoor je niks. Het moet thuis. Het gaat u niks aan of ik wel of niet thuis ben, meneer Van Oort. Het gaat me niks aan, maar als u weggaat... Nou, dat jongens feest. Dan begint het. Dus u zegt eigenlijk, u houdt het bij, want als moeder thuis is, dan heeft u geen last. Dat wil zeggen... Overdag ze hoor je ook, overdag. Meester Visser. Ik heb 2 keer gebeld en je hebt nog niet eens opgenomen. Nee, ik word er doodmoe van dat u blijft bellen. Dat kan niet. U zegt dat ze steeds bellen. Nou, ze hebben dus een paar keer gebeld. Twee keer. Laat me even uitpraten, mevrouw Van Oort. Het was een keer om 1 uur 's nachts en toen heeft mijn zoon opgenomen, die zit hier ook in de zaal. Ja, ja. Toen zei mevrouw, u moet uw vaatwasser uitzetten. Toen zei hij, nou die staat niet aan. En buurvrouw, kom maar even kijken, zet ik wel een kopje koffie. Nee, en toen werd er gezegd, het is een geluid van 130 decibel. Nou, dat is een straaljager volgens mij. Dat is niet gezegd. Dat is niet gezegd. En toen werd er opgehangen, meester Visser. Ik heb 2 keer gebeld. 1 keer om 12:30, niet om 1 uur. En 1 keer 's morgens. En je hebt beide keren niet opgenomen. Dat is niet waar. Nou, dat is echt wel waar, hoor. Je hebt niet opgenomen. Dat is wel waar, mevrouw Van Oort. U hebt niet opgenomen toen ik gebeld heb. En toen zei u, het is 130 decibel. Jongen, Nou, wel op Dit is ook klaar voor bestuur. Nee, ik niet. Ja, het is zomer gewoon. Het is allemaal leuk. Meester Visser, het staat in het dagboek. Meester Visser, ik word hier zo kotziek van, hè. Ik krijg hier wat van ook. Ik ben de dochter.
Ze kunnen niet praten. Ze hebben het op de luchtwegen. Lichamelijk gaan ze hier al kapot. Ze stikken gewoon van de lucht. Aanvallen. Nee, maar die lucht komt bij u vandaan. Gisteravond. Maar mevrouw, u bent de dochter. Even rustig, even rustig. Ik vind het schande. Nou, gaat u even zitten. Gaat u even zitten. Zo. Nee, niet even rustig. Je eigen mooi voordoen, maar zo is het niet. Ho, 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 dit gaat niet goed. U gaat gewoon zitten, zo. Ik kom al voor, mijn ouders op. Daar hou ik ontzettend veel van. Dat niemand ontkent dat. Ja. Oh. Ik ga terug naar de zeeplucht. De woningstichting. Want de huizen die zijn eigendom van de woningstichting. Is iemand van de woningstichting aanwezig hier? Ja. Het zijn uw woningen. Ja, klopt. Het is een beetje een opsomming van feiten de afgelopen jaren. En ook daarvoor trouwens. Ja. Van condens, vocht, etensluchtjes. En dit is nu dan zeeplucht. Meerdere klachten van de familie vanochtend. Ja. Ik ben er zelf ook 3 keer geweest. Maar ook andere collega's zijn er geweest. En we hebben nooit iets kunnen constateren. En op een keer stopt het natuurlijk. En we willen ook niet steeds mevrouw Meetman iedere keer lastig vallen. Want ja, die zag ons alweer aankomen. Ja. Je denkt toch niet dat mijn ouders op leeftijd hier een stukje toneel op zitten te voeren? Dat zegt niemand, mevrouw, maar... Het is gewoon heel erg. Ja, het is erg. Het is echt heel erg. Nou, we komen hier niet uit. Nee, dat is heel jammer. En dan beëindig ik hier de hoorzitting. En dan zeg ik u dat binnen niet al te lange tijd ik uitspraak zal doen in deze zaak in de studio in Hilversum. Ja. Waarom liep uw vrouw nou weg? Dat was een discussie. En het ging over dat bellen. Ja. En die kan niet tegen. Als zij denkt dat er de waarheid niet wordt gesproken, dan. Hoef je dan nog niet weg te lopen? Ja, dat kan ze niet betekenen. Goed, het is gebeurd. Ja. En we zitten hier nu en er moet een uitspraak komen. En die komt er nu. Maar voor we naar die uitspraak gaan, nog even dit. Ziet u geen mogelijkheid meer om de lucht tussen u en uw buren te klaren? Dan kunt u bellen met 0900 1301. En dan nu de uitspraak van meester Visser. Krijgt Maureen Meetman een wasverbod? Of krijgt het echtpaar van Oort een belverbod? Uitspraak in de zaak van de familie van Oort tegen mevrouw Meetman. Ja, meneer van Oort, samen met de deskundigen heb ik de woningen van u en van de, met name ook van de tegenpartij flink overhoop gehaald. En uit niets is gebleken dat uit de wasmachine of de afwasmachine van mevrouw Meetman dat er iets komt wat de overlast die u zegt te ondervinden zou kunnen veroorzaken. Ik rook niks, ik hoorde niks en het ligt niet enkel aan mijn neus of aan mijn oren, want de rookproeven die leerden ons dat er echt geen lek zit tussen beide woningen. Tja, waar die klachten dan aan liggen, ik weet het niet. Wat er ook van zij, die hebben in elk geval niks met mevrouw Meetman te maken. En uw vordering tegen mevrouw Meetman, die is daarom ongegrond. Omgekeerd heeft te gelden dat u nu en uw vrouw echt moeten stoppen met klagen over mevrouw Meetman. Ze wordt daar knettergek van en dat mag niet. Ik zal u dan ook verplichten om haar voortaan niet meer lastig te vallen met dit soort klachten. Nog direct, maar ook niet via de woningstichting. En als u dat toch doet, dan moet u een boete gaan betalen aan mevrouw Meetman van €50 per keer. Het moet nu echt afgelopen zijn. Dit is mijn uitspraak en daar moet u het mee doen. Dank u wel. Nou, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. De buren mogen niet meer klagen. Ik hoop dat het helpt. Ik hoop het ook. U voelde erbij al hangen, hè? Maar goed, u gaat het niet meer doen. Kijk, ja, nee, maar ik of heb gaat veel, u verhuizen? Ik heb er veel voor over gehad. Nou goed, dan hoop ik dat u nu zegt, ik heb er voldoende voor over gehad. En misschien dat uw leven dan ook wel weer een stuk prettiger wordt. Ik hoop het. Ja. U ook bedankt voor het komen. Dankjewel. Gefeliciteerd nogmaals. U bedankt voor het kijken. Tot ziens. Wilt u ook een conflict aanmelden? Dan kunt u nu bellen 0900 1301. Of schrijf naar de redactie. Postbus 120 10 1100 AA in Amsterdam.